vers van de pers. En dan zijn we gisteren naar Forti gegaan, want Leonard Koffie is benoemd tot plaatsvervangend gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland. Sinds 2021 was er geen plaatsvervangend gevolmachtigde minister, die is er nu wel. En Leonard Koffie gaat dan ook binnenkort naar Nederland. Bij de beëdiging bij de gouverneur was ook de huidige gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carlsen Manuel, aanwezig. Na afloop van de beëdiging spraken we met hem beiden en vroegen wat het werk van Koffie precies inhoudt. Meneer Koffie, op de eerste plaats gefeliciteerd. Dank je, dank je. Wat gaat u doen als plaatsvervangend gevolmachtigde minister? Nou, ik ben de plaatsvervanger, zoals de titel zegt. Maar we zijn bezig om met de grafminister zelf te praten, om te kijken of we een werkkader te ontwikkelen waar we dingen doen, gezamenlijk doen, maar ook waar we dingen buiten de grenzen doen van het Curaçao-huis. Want Curaçao heeft bepaalde taken en dat zijn uitgeschreven en besproken. Maar we kunnen altijd, zoals de minister-president daarnet zei, kijken naar hoe de Curaçao zich begeeft, wat is de scholing van de kinderen, waar treffen ze problemen, waar hebben ze hulp nodig. Dus het is een beetje extensief. We hebben de laatste 3 dagen steeds gesproken over hoe gaan we dat aanpakken. Het grafvinder, dus dat hoort. Dat wordt een van de taken die u gaat doen, ook voor de Curaçaoënaars in Nederland, om daar ook meer voor te zijn van het Curaçaohuis. En dat betekent dat u zo snel mogelijk ook naar Nederland toe gaat? Ja, ik mik op eind januari of de eerste week van maart. Maar hij is een paar dagen op Curaçao, dus we kunnen altijd. U bent al begonnen met werk? Ja, sowieso. Precies. Dus we zullen een paar gesprekken voeren en kijken hoe we dat in elkaar zetten. Hij heeft het een tijdje lang in zijn eentje gedaan en nu is er een tweede persoon bij. Het is goed om het goed te bespreken en af te spreken wat we gezamenlijk gaan doen. Heel veel succes, dank u wel. En mag ik de gevolmachtigde minister ook even vragen? Want meneer Koffie heeft het net u ook gefeliciteerd. U heeft nu een plaatsvervanger. Eindelijk. Was dat lastig zo lang zonder plaatsvervanger? Ja, je moet alles in je eentje doen natuurlijk en dan kan je niet overal zijn tegelijkertijd. Dus nu heb ik iemand die echt zin in heeft. En dan zoals ook net besproken zei hij ook van, want er zijn een aantal domeinen dat wij moeten aanpakken. Waar het Curaçaohuis staat het niet voor. Dus er staat geen beleid daarvoor, omdat het Curaçaohuis merendeels meer consulair wat betreft ambassade fungeert. En in dat kader moeten wij nu een beleid gaan schrijven van hoe kunnen we beter de Curaçaoënaars helpen. Want er zijn heel veel problemen natuurlijk. Wat voor problemen? Ja, huisvestingen, we praten over verzekeringen, we praten over mensen die uit huis gestuurd zijn, die geen huis meer hebben. BSN-problemen voor de studenten, die heb ik onlangs ook mee geholpen aan de hele problematiek voor BSN. En zo zijn er zoveel terreinen. En hij heeft ook expertise in dat kader. En we gaan gewoon samen de strength zeg maar bundelen om dat gewoon goed te doen. Ik wens jullie allebei heel veel succes. We worden hier ook wel eens op Curaçao gebeld vanuit Nederland van mensen die problemen hebben, Curaçaoënaars. Maar in de toekomst zullen die dan ook beter geholpen kunnen worden door het Curaçaohuis? Ik denk dat wij eerst het beleid moeten gaan aanpassen. En dat neemt tijd. Maar voor de rest gaan we nog nu binnen onze mogelijkheden gaan we zorgen dat er meer gedaan wordt, zeg maar. Ik wens jullie allebei heel veel succes.